Goedenavond, lieve mensen. Welkom in De Lamar. Mijn naam is Andreas Fleischman. Ik ben directeur van De Lamar Theater en ongelooflijk blij en trots dat wij de tweede editie van Jazz en Vrijheid vanavond mogen openen. That it holds causes it to shine on its own, to project again millions of transcending stories. You are hope and love in its purest form. Mi que canta mi país de su solo puta fría y su viejo guababla puta rondo en tu día. Mi que canta mi país di su playa la bonita. Tula Warda van Double Ere. Dat nummer kan niet ontbreken vandaag. Dus niet elke keer te klappen, anders gaan we nooit naar. In ieder geval, het bijzondere aan dit stuk is nog steeds relevant, terwijl het meer dan 40 jaar geleden is geschreven, right? Tula Warda, dus is een nummer waarbij Double Ere ons de spiegel voorhoudt. En wat ik heel geweldig vind aan dit nummer is dat hij ons niet plaatst in de slachtofferrol. Hij zegt, wij zijn er nog lang niet, want we hebben nog heel veel werk te verrichten. Maar daarmee geeft hij aan dat wij van Curaçao zelf echt aan de slag moeten om het beter te maken. La caminata mi alegría. La cosa, la tontono y pasó. Op dit kleine eiland heeft mijn vader mijn navelstreng begraven. En daar keer ik steeds weer terug.